onderzoeksrapporten naar de ervaringen van studenten uit Suriname, beginnend bij het studiekeuzeproces, zijn vandaag gepresenteerd in de aula van het onderwijsinstituut UNASAT. Enkele exemplaren van deze doorlichting zijn overhandigd aan de minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, Henry Ory, en staf van het departement. Marco Lichtvoet, vertegenwoordiger van de organisatie SuConnect, die de doorlichting heeft gedaan, gaat in op de bevindingen. Iets wat echt ontzettend naar voren sprong in dit onderzoek, is het vakkenpakket. Heel veel studenten hebben het gevoel dat hun vakkenpakket niet aansluit bij een mogelijke vervolgstudie. 1 op de 3, dat is ontzettend veel. Daar kan ik wel nog breed in uitweiden. Maar zoals een van de decanen zei, van ja, eigenlijk hebben onze studenten niet zoveel te kiezen. Ze zijn van 2 naar 3 MULO gegaan in het oude systeem. Dus ja, met de komst van de nieuwe MULO is dat hopelijk al beter. Overigens zit in de nieuwe MULO in leerjaar 9 en 10 ook al studiebegeleiding. Studieloopbaanbegeleiding, dus dat zijn ontzettend goede ontwikkelingen vanuit het ministerie. Maar op het moment dat je dan vervolgens of MULO A of MULO B hebt gehad, en vervolgens ga je naar de VOS, en dan kom je eenmaal op de VOS en dan zie je letters P, Q, R en S. Je weet niet precies wat het inhoudt. Lichtvoet geeft verder aan dat uit het onderzoek is gebleken dat studenten vaak pas weten wat hun vervolgstudie moet zijn wanneer die klaar zijn met hun middelbare opleiding. Gerbert Kunst, vertegenwoordiger van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap van Nederland, geeft aan dat het van belang is dat er in Suriname en Nederland gewerkt wordt aan het vergroten van studiesucces onder jongeren. Eigenlijk proberen we met elkaar, denk ik, en SuConnect in de lead, studenten in de lead, te zien hoe we elkaar kunnen helpen om studenten een betere toekomst te geven en daarmee het land Suriname en daarmee onze samenwerking een betere kans. Ik denk dat ik het daar graag bij wil laten, maar niet voordat ik ook alle studenten wil bedanken die natuurlijk hun bijdrage hebben geleverd. Want ik denk dat het heel belangrijk is dat we vanuit de studentenkant ook de obstakels zien, maar ook de kansen waar we vanuit ministeries in kunnen bijdragen. En wij waren dan ook heel verheugd vanuit het ministerie om ook een subsidie te kunnen geven aan SuConnect om ook het onderzoek mee te doen. En we voelen ons denk ik ook als ministerie heel erg gecommitteerd om ook met de uitkomsten aan de slag te gaan. Dus ik neem graag alles wat hier gezegd wordt weer mee ook terug naar huis en in het gesprek wat we als werkgroep hebben in het kader van de samenwerking Nederland-Suriname om te zien hoe wij ook vanuit onze rol kunnen bijdragen. Lichtvoet geeft aan dat er uit onderzoek is gebleken dat Surinaamse studenten zeer weinig behoefte hebben om te studeren in andere landen dan België, Nederland en de Verenigde Staten. Dat zou kunnen liggen aan de taalbarrière.